Van nummer 12, Krijn van het Kaart. En weer op de voorsprong voor DVO 2-1 door Krijn van de Kaart. We noteren de 3-1 voor DVO 1 door Krijn van het Kaart. De eerste ging nog mis, de tweede zit erin. 4-1 voor de DVO-kant B1 door Linda van der Wal. De 4 tegen 2 wordt gescoord door Amber van Doren. En de 5 tegen 2 door Jesse Houtstra. En ook de 6 tegen 2 komt op naam voor Jesse Schoutstra. Time-out aangevraagd door Havik. En de 8-2 op het scorebord voor het DVO Kanten door Mees Kruid. Voor de Havik B1 scoort nummer 4 Thomas Visser en brengt de medestand op 10 tegen 4. De 2-4 van de middag brengt Krijn van het Kaart de stand op 11 tegen 4. Wordt gevolgd door de 11-6 door Thomas Visser.
Voor de Havik B1 scoort Jelmer Holwerade 12 tegen 7. En ook de 15-7 op de naam van Linda van der Wal. Het is Thomas Visser die de stand brengt op 16 tegen 9. De 17-9 en tijdens het laatste doelpunt op de naam van Danique van der Garde. En ondertussen heeft het eindsignaal geklonken en is DVO Accounten B1 kampioen van het NK 2018 veldkorfbal. Ja, ik heb verleden week had je hem zien in de hele finale. Toen stond hij in de eerste helft 14-12 voor en win je hem dominant en superieur en je bepalen wat er gebeurde. Dat wie je het was om. Ja, precies wat je zegt. Het wie was om. En ik denk dat we ons uiteindelijk helemaal voortspelen hebben. Vorige week kreeg je met 15 fjouwer in de rust. En uiteindelijk stond je hier alweer fjouwer achter in de rust. Nou, dat is een heel groot verschil. En dan moet je nog zo'n goals zien in de tweede helft. Dat is lastig. We kennen het wel, maar winnen je het net. Dit was wel een heel zoer moment om je minste wedstrijd te spelen, hè? Ja. Wie wil echt onze minste wedstrijd, denk ik, dat je dat zeker kennen. Dus kop naar mijn bouwkort, denk ik. En dan hoop ik dat we het seizoen dan nog goed ergens afsluiten kennen. Ja, je bent 3 jaar lang in competitiebaan ongeslagen geweest. 1 nederlaag mag je hem opfretten en dat is deze. Ja, het is jammer, maar dit is ons. Dus ja, we kunnen er alles gewoon proberen een keer te verrooien, maar dat hingen we 50 minuten niet waar matten. En dat is net gebeurd. Dus, ja. Dit is voor je het einde van een traject, want dit is de laatste keer dat je hem als B1 optreden. Je wordt de A1. Ja, volgend jaar willen we de A1 en dan kunnen we in de eerste klas beginnen. En dan moeten we hier kampioen worden om uiteindelijk je wet te willen staan. Dus het kan wel, maar dan moeten we nou denk ik nog meer met elkaar in praten van wat er al je fout gaat en wat de volgende keer bij beter kan. Veel raar, hè, verliezen? Ja, het viel wel raar, maar ja, misschien weet maar een keer goed dat we een keer verliezen. Succes alvast volgende keer. Ja, dankjewel.